Je kan de eerste Nederlander worden sinds 2004 die dit toernooi gaat winnen na Raymond van Barneveld. Ik hoop het. Ik ga er gewoon voor en vol gas. Voor je moeder? Ja, zeker weten. Voor mam. Oh, vanuit mam. Dankjewel, Danny. Ja, en bullseye. Hoppakee! Ja! Daar is de 3-0 in leg. Het wordt 3-3. 5-4. En kijk waar die eerste pijl zit. Die 4 is geblokkeerd. Moet er echt omheen. Oh, dit is wel knap. Dubbel 12. Danny Noppert. Utjouwen. Hij doet het. Hij wint de finale. Het is een droom voor mij die wie maken wordt. En ja, ik ben blij bij deze overwinning. Ja, eerste televisietitel en ja, op naar meer.